De oude fjouwerier binnen er in Friesland meer dan 100 bushaltes verdwenen. Ook in het noordoosten van Friesland staat het IPNB 4 onder druk. Ondernemers in Karspelen betochten daarom een rappe buslijne tussen Kolm en Drachten. Via Boetenpost, weet ik nou steen. De gemeente stiepje de plannen, maar het is de provincie die er een besluit toe neemt. Op 15 maart, bij de provinciale statenverkiezingen, wordt er een nieuw provinciebestuur kiezen. Wij gaan per partijen voor die op een richtje zet, zodat zo wist wat zij eruit denken. Onder hoorn van mensen uit uw regio die het verkies binnen. Ik ben Onno Loonstra, ik ben in Ije en ik ben kandidaat voor de Partij voor de Dieren. Ik ben Harry Graansma, woonachtig in Boelersleerne en steertelid van de Partij voor de Vrijheid sinds 2015. De Partij voor de Dieren wil naast meer boeren en meer natuur, ook meer en beter IPNB vervier. Er zijn al volle buslijnen inkrompen en bushaltes verdwenen. IPNB vervier is heel belangrijk voor deze regio. De Partij voor de Dieren wil als eerste meer ruimte voor fietsers en voetgangers en daarnaast skinner, beter en duurzamer vervoer. En dat maakt wel wat kostje, want elke auto is erin te vullen. Mobiliteit is tegenwichtig, zeker in een plattelandsprovincie. Mensen moeten zelf bepalen kennen hoe ze zich verplaatsen willen. De Partij voor de Vrijheid wil dat autorijden en OV weer betaalbaar worden. De zittende coalitiepartijen hebben van OV een onbetaalbaar duurzaamheidsproject maken. Haltes en lijnen hebben ja om die reden skrast. De PVV wil dit terecht draaien en in plak van een lelielijne oeral voldwaande en betaalbaar OV. En afschaffing van de opzettende motorrijtuigenbelasting voor de automobilist. Maar hoe zit het met de bereikbaarheid van die wemplak? Misschien herkennen ze die wel in een van de partijen die krijgt jeddest. Maar er binnen vanzelfs nog volle meer. Moest dan weten wat die over dit onderwerp denken, voel je dan vooral het kieskompas in. Morgen ben we er weer met een nieuw onderwerp met nieuwe partijen. En dan en een heel soort succes met die keuze.